Archimang, Lukumang, Archivrouw, Lukuvrouw, Sarna Seipsa, den de eter. No, Uda Nikeri. Dus a programma disi, Wawena Nikeri, na waf de Moro Biji, Landbouwdistrict. Elk vrouw sabi altijd minanga pradarot deja. Brarot ka ini. Ja, maar Gambo, Dauda, Boyo, Nikeri, en ik mooi alle tijd, Satramati, allemaal druk. En Unu, Kusana Seipsa, hoe de jazz op tak de Toranga is, maar alle de problemen zijn er Nikeri. En natuurlijk, ik zou sabi, Sana Seipsa, het tak precies wat is aan de, hoe kan nog een ben, zo Gambo. Nee, une lembo liser, dus uno danga pistor dati. Dus zou we doen no naftak anga volk a people, mek grond tapuyere, fa alore go, want u fentak in Nikeri, no vigilant bouwdistrict, no productiedistrict. En mino sabif zijde mek a voedselschuur, no bigi op het 9 jaar lang de ma pramisa san dati, maar not in a niente capito. Ja, maar Gambo, hoe dit idee. En natuurlijk, wat jij net zei, precies van deze aan hoe de bezig ja onder woord en look voor deze serie en vrouwen zie ja zo althans mikon vaak ja zo mikon vaak ja en misschien dat je aan de druk zo gevaarlijk dat betekent economie een probleem moeilijk ja zo no toe. Alibi no, alibi fasi, na lek fa goslar, fasa mindri ser na liba, asa ekonomia ina kondere fasi. Ma archi maluku manana sa sabayo koromo wala mala, da we kari fi kosdong, de luku shisani en archi sani. Da we godorang ay dalag, orblo. Na libis paso? Yere, mek kondere sabi, dat we vetten tegen Apina. Uno de prijsverhoging. Uno verhoging voor stroom. Uno verhoging voor de prijs. Uno de onderdelen. Tramaiseer de auto. Herdei we lukken een meter van brandstof. En nog kan. En wie taki, we moest draaien alles aan terug. Alles aan moest draaien op elkaar. En if I don't mind what draaien op elkaar, dat drafas tot Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte lieve leider. Een corrupte lieve leider. Laat me u vandaag zeggen. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Ik stem weer op Bouta. Zo, we door naar het programma Archie Malukuma, Archie Vrouw, le Fauci, dat de Jana Fesi Woyope adruk de. En dan misnap ja toevallig mi komit na ngoma Masarakalu, one of the busy assembly. Ja Masarakambo, Masararut, beriti tak unde Jana Nikeri tide, hukum ulupa situasi na Nikeri, uktu tak na ngale demang, jaso uit mi wang ki ala deng Nikeri mang uktu. Wang Pungdi, Wang Buwaken en Fujasa uit ook toe, alami ook toe de Hindu Brada Sande, wens Wang Sup Navratri ook toe, de mang go na mandir, de mang go fu Begado, fu Abu Moro Bunsrana. Maar meneer Gambo, je de ja, we brengen dat je de ja ook toe, a situatie fu Nikeri ko luko en we saptak. Is je tak over Nikeri, dat je tak voor een rijsector. Want de rijsector, na wanvoeding sector, pik 80% voor de man, saitana Nikeri, hij abeng direct in inkomsten voor dat uit. Dus, we brengen dat je dit ja, maar meer nog moeten we kijken dat de Nigerianen ook zijn mening kunnen geven omtrent de situatie, want het is erg moeilijk nu om uit te komen met hun budget wat ze hebben. U weet, meneer Gambo, de koers is omhoog gegaan, de koers gaat op zee.
Ago so hey tak de man man kong uitmoro. Dat want tak de man ay pina want deel voor Nikeri aben zo moeilijk tak de man ay pina zodanig tak de man moest lukken voor redding huishouden voor Chara Libigo. One soort fasimano mamoro. Ade furukba en hoe we daaruit gaan komen is een grote vraag, want die problemen stapelen elke keer op. So, dan archi maluku manana sa bayo koromo wala mala dus da uyere takwe takanga wang fesmang fa people fu Nikeri di eluku di epote finga tapa pols fa ekonomia jaso in Nikeri. Dalek fo sabi dan abra disi kan de akafoteru nu sana oplossing die apartheid fe abi if de ko aan de macht. Ja, meneer Gambo. U sabi, ade takong partij sudong ook toen naar de regering kaba, to samen met de front partners en ook toen die partij bende asori tak a economie altijd te herstellen. In 1980 de man voor de huidige regering benkong dat beschitak a koers bega hey alles aan kondiri a leven bende numero voor en bende mogelijk voor Chara Libigo. Dus de man kon, de man sorry tak, de man herstellen economie en in 1990 de is tak economie herstel godoro en in 1996 2000 de mij kon naar regering baka en de mij meka economie vadon baka. Dus in 2010 economie herstel dus dat PVHP hij doet zo met roko hij mek ja en Nikeri de man hij asfalteer in totaal 158 kilometer. De man hij asfalteer alle de pressie. Hij moest de toegankelijk voor naar landbouwgrond. Maar alle de passies aan broko. In de tijd afgelopen jaren, je ziet dat de regering is liever net zo. Dus dat want dat de mannen wani, dat de economie moet herstellen. De mannen wani, dat de productiesector moet stimuleren. De mannen wani, dat herstel voor een koers moet komen. Dus zo je ziet dat een partij voor wie, een saptak, if je hebt een koers, dat Libisch mannen maakt motto uit een noodtoes aan de maabi. Maar wij weten dat wij heel grote plannen hebben, omdat wij zeker van overtuigd zijn dat wij de koers kunnen herstellen en dat wij hierdoor het land kunnen herstellen. Zo, maar isabi nana sa yo koromo apporti volk wanneer fafea peo doe wan meyere masarchane tak wantori tak amogo tak amasetle nanga diaspora amakacha humanitaire hulp kong ina konder fayut nap tegenover a pistor dati. Want om si bongsani omdat je luko if we look at de verschillende sectoren dat onze voorzitter onze Chanson Toki toch die ook alle landen waarmee hij betrekkingen heeft toch is gegaan om te praten gelukkig gezondheidszorg meneer Gambo. Nou een probleem ja zo if man hebben gezondheidszorg ja sang no de bong de man voor een foto en alle de sandat trak onder een happy de man Chara oplossing kon geven gezondheidszorg. If you look ook toe dat alle de andere sectoren als agrarische sector waar de voorzitter zelf ook weet dat IMF voor 1,1% toch de mij lening voor het draaien kon maar je moest abonto maatregelen zijn maar je moest voldoen aan die maatregelen. Dus a controle de man vrede. Precies, a controle de mij vrede omdat de man saptak voor de money, hij gaat naar de mansaka. En dat is overduidelijk. Kijk naar de corruptie die hoogtijd viert. Overal zit die corruptie. Bij SML heb je corruptie, bij de cassavafabriek heb je corruptie gehad. U ziet bij EBS corruptie, bij Telezuur corruptie. Zijn die zaken onderzocht? Nog steeds niet. Ondanks er steeds erop gewezen wordt dat het land economisch is teruggevallen, dat je op zo'n corruptie gevallen, zijn de mij nog verbeterd. En dat is een probleem. Dan wil je moeten voor een probleem zijn we er nou zo. Zo, maar ik moet voor even, want ik heb een laatste actie. Ik denk dat Nikeri, we moesten in feite op basis voor start naar een voedselschuur voor Suriname. 5 dat hij. Dus dat na een president voor Kondre DC, toch?
Tijdens Bouterse 1, amang kong, daman takitak, jere we met een voedselskuur, per voedselskuur de. Dan no a VP, a vice-president aitak, we go abuang bigi fai karasan dati wang productie revolutie de mango abi toch agrarische revolutie luister nou zo begin je niet en de president de hoogste man komt praten over voedselskuur terwijl hier we een achteruitgang hebben van zeker meer dan 60% aan terugvallende rijstsector. De president heeft beloofd dat hij de Keri-rivier zou uitbaggeren. Is nooit gekomen. If you want herstellen economie, if you want verbeteren productiesector, if you want verhogen aantal hectare, brada, alleen de randvoorwaarden zijn de. Je moet voldoen aan dat. Want if you no begin aan dat, nooit je no man doing. You no kan de bakawang, je zult op een sturu, dat je hebt een bureau daarbij, dat voor daarbij je plan, dat je no kon nooit aan de Keri. Toch? You know, wat je voet aan de Keri voor gewoon verbeteren zijn, voor gewoon look up volk, op poti volk. Wel, en wat is zo? Wie saptak, de niker maar aeroko de inangane te, if you look at woyo ja. De mij produceer, je kan zien dat als een motor voor de velden. De mij doet tuinbouw, de mij doet rijstbouw, de mij pran alatosani, plus je hebt visie, plus je hebt vetelsector, maar stimulans nodig. En wij zeggen van de VHP, waar blijft je regering? Jouw stranaman de Jaso, jouw Surinamers, Lucas zijn gro, jouw Surinamers zijn hier, jouw Nigerianen zijn hier. Maar bij mij gaat het erom, je moet zorgen dat make de man kiezen occasie als stimulans en de rest de mij doen schrijven. Dan doen ze het zelf en zelfstandig zijn ze bezig. Hoeveel moet jij als overheid en regering doen? 5%. Die 95% wordt zelf gedaan, maar die 5% doen ze niet. Juist trekken ze via government take, de mij take money. Nanga invoerrechten, de mij take money. Nanga alle soort belastingtechnieken, rein, voertuigen, de mij take money. Dus samen pas aan de man, je buit dat volk uit. En op de duur de man hebben ze Simoro. En de was en wasluit en mjotegi archi maluko maar de saptak masara hoefie van de lijn altijd taki hij druk heb sa in een strot van volk dus dat die masara kalu voor tolk jaso masara kalu taki gratani wan meshi wan misi e wakap sa jaso brarot kota nga misi pjuso be kuyere sep sa ja ja met taki odi udani Keri sana sep sa en pamirman usiwan want dame voor Nikeri ja meu accent fanning en zij doet eigenlijk die apartheid. So, ik ben Marjorie Crawford en ik ben al langer dan een jaar lid van de VHP. En eigenlijk waarom ik gestapt ben in de VHP, omdat we zien dat anego in de country ontwikkeling nodig. Er zijn jongeren die thuis zitten jarenlang met een diploma die dan mag vinden roken. En ik vind dat we verandering moet komen in de situatie. Dus daarom is eigenlijk wat oma's maar moet ik een keus. Dus ik maak een keus voor het lid voor VHP. Omdat in VHP dat we misschien dat ontwikkeling kan komen in de country. Ja, ik ben lid voor VHP, maar ik ben in een partij. Maar zij de eigenlijk ik moet uit de partij dat. Ik ben lid van een partij. Ik ben zo rustig als met Luke Saipsa. En op den duur je tak van ik kan ik kan je een partij toe voor jouw verandering komen. Dus die de man kon me dat van in een sluiten aan de VHP. Dan me dat waarom niet? Want die look afasi van VHP draait, die look voorzitter, zijn visie. Daar sta ik volledig achter zijn visie. En ik heb gezien wat hij allemaal in het binnenland bijvoorbeeld heeft gedaan. Hoe hij eigenlijk de mensen eigenlijk ideeën heeft gegeven wat ze allemaal kunnen doen met hun landbouwproducten. Noem maar op. Dan moet je van, hé, Amandis nou een konman. En Amandis, een visie, een know-how, een drive, hoe verandering komt. Dan moet je van, hé, laten we toch even een kans nemen met de VHP. Oké, maar je na jongeren ja in Keri, je geboren ja, ja, je tanja. Fai vind ja zo de score, fai score drie want jongeren toch, de moest stukken. Fai vind als een go ja zo naar score toch. Dus eigenlijk, ik ben zelf ook leerkracht op de middelbare school. Dus dat je go a score, dat je ziet van er gaat heel veel mis in het onderwijs. En if you look at lagere school, want ik heb ook een kind op de lagere school, dat je ziet dat een nieuwe leerkracht, een nieuwe stijl zou introduceren. Er zijn te veel kinderziektes daar en de oplossingen niet komen als hoe het moet. Dus ik denk dat er heel veel veranderd moet worden op dat gebied.
Ja, en vaak doen nga appai, want ze begrijp, desma zij gaat scoren, de ouders moest paaien. Vaak zijn het ego. Ja, dus tegen Luca inschrijfgeld. Elk jaar inschrijfgeld is verhoogd. Afgelopen jaar inschrijfgeld voor middelbare school door op 400 SRD. En om mijn ouders klagen dat, behalve dat je bij 400 SRD inschrijfgeld, dat je ging af kopiëren. Want moet je, er is een groot tekort aan boeken. Dat je ging af om mijn money, die boeken kopiëren, alle euro dat je af kopiëren. Weet je, en dat kan niet. Ik vind van dat je 400 SRD is niet een klein beetje geld, is behoorlijk geld. En if die jaar naar 400 SRD, dan moet je op dit jaar. En dat kan niet, want een heleboel ouders kunnen dat niet permitteren. Want je moet ook rekening houden, je hebt veel inoudergezinnen, je hebt moeders met zoveel kinderen. Dus als ze 3 kinderen op de middelbare school hebben, naar 1200 SRD, dat nog saar ete, dat je voor bij boeken, je voor zijn alle wiki, je voor zijn dat je zieken dan 100 SRD voor kopiëren. Weet je, en dat kan allemaal niet. Ja, maar er is nog eenmaal met ja, wat actie politiek. Ja, 5 in a politiek no, 5 in a regering en charen strevi. Vooral de jongeren en de mannen Nigeria, vast zijn er wakajaso. Dus eigenlijk we moeten deze regering sowieso afstraffen in 25 mei 2020. Omdat, if you look eigenlijk à politiek in Nigeria, dat je ziet dat de regering die ze doen nou, want ik heb veel contact met jongeren, dat ik omesma in dienst. If you look at ziekenhuis in Nigeria, om een tien dat ik in dienst nou, tien kon aan mijn sollicitatiebrief, maar je hebt dit tien brief, want je weet iedereen wil nu een baan hebben en ze willen zekerheid hebben. Dus natuurlijk dat je naar ook, dus men schreef, je hebt dit schreef een briefje en ze zeggen in aanmerking komen voor een baan. Maar zo is je dat het overheidsapparaat log, dus maar waarom doen ze het nu? Ze doen het omdat ze willen, omdat ze in 2020 weer de verkiezingen willen winnen. Dus ze beloven die kinderen nou een werk bij de overheid. Ja, maar meneer Kotimo, komen ze in vaste dienst of een contract? Nee, ze komen niet in vaste dienst. Ze hebben een 6 maanden contract, waaronder 2 maanden proeftijd. Dus wat er na die 6 maanden gaat gebeuren, weten we niet. Maar op zo'n manier proberen ze de jongeren, dus ze willen de jongeren behouden door de jongeren een werk te geven. Dat is wat ze nu willen doen. Maar dus eigenlijk, zij leg de jongeren uit, de let op, want 6 maanden, maar 6 maanden, dat is wel een probleem. Maar dat meteen dat ontekaro, want we begrijpen dat Oman ook, dus tekaro, maar 25 mei 2020, weet wat je doet, wat je weet niet of of je dat werk gaat behouden. Dus dat zei je, en win je abaroko, if je normaal komt uit naar money, want de koopkracht dalen, want alles is zo duur geworden, dan heeft het allemaal geen zin. Want je kan nu, kijk, nu als je een 2000 SRD netto verdient, in een maand bij een jari serefi. In een maand bouwen als serefi, terwijl die begin go pas in een onderwijs, me go in vaste dienst, me ligt alleenstaande vrouw, kon ik naar de bank gaan, me tek qua hypothecaire lening, me bouwen also. Nu durf je niet eens als alleenstaande moeder naar de bank te gaan om een huis te bouwen. Het kan niet, omdat je salaris niet, je bent niet kredietwaardig. Toch? En dat is het probleem. Dus meteen dat je tekar ook, toch? Maar weet wat je doet 25 mei 2020. Als slotvraag, wat adviseer je die mensen wat ze moeten doen 2020? Ik adviseer die mensen om bewust te stemmen. Stem voor ontwikkeling. Stem, no go look as a etnisch, met dat alla Yorubaka. No look dat a voorzitter of a toekomstige president Odewa Hindustani. Look dat a man a kennis voor Draya Kondre. Kijk, die man is nog niet aan de macht. Maar een man is zoek oplossingen voor Pura Kondre die uit a Pina. Dat vind ik, geef die man een kans. Toch? En kijk, en ik ben ervan verzekerd dat hij dit land tot ontwikkeling kan brengen. Vooral het Creoolse deel van Nigeria, mijn ex-ding. Dat uno Lucasa etnisch. Laten we gaan voor ontwikkeling. Oké, we bedanken. Zij bedanken voor het statement. En succes natuurlijk in Nigeria. Hartelijk dank. Archie mannelijke man, Archie vrouwelijk voor je verstand. Dat mensen tak wama jumpen, wama weer oranje pet, ja dat wat tak na orange movement. Ama jumpen kon je naar terrein. En amas no teki step jara, amas apwans domperes in naar terrein. Maar ja, mo teki pchi blok. Je begrijpt dat er na zeep sabe pchi druk en para da rote go moro faranga baraja. Abu Masar Kambo.
Dat we morgen varen, want natuurlijk zijn sepsa, ik go alles Nikeri, alles is Saramakaude. En Lexwayeshi, mijn bieman am seja zo, en mijn accent funding en zij doet eigenlijk in Nikeri, VAP. Hi, morning, goedemorgen en welkom in ons mooie reisdistrict. Ik ben Sanjay Ramsamuch, RR-lid RR Oost. En namens de VHP, dus mij volgt de ontwikkeling toe en met power partij ook toe. En natuurlijk de Orange Movement sowieso. Dus ja, RR-lid Oost. Ja, maar je hebt gekozen voor VHP. Maar zeiden ik kiezen, want je jongeren zeiden ik kiezen die VHP, dat moet je sabi. Ja. Dus altijd me bevolg, toen ik nog niet actief was zeg maar. Dus ik begin eerst naar VHP en al die tijd me bevolg een politieke situatie in Akondre. En ik heb altijd gezien een power voor VHP om mensen te binden, om op te ruimen. De man abwang indrukwekkende staat van dienst als het gaat om paars, puin, opruimen, herstellen, tot een fundament, die ondernemers, die landbouwers, power alasma, dus weet het, voorwaarden scheppend beleid. En natuurlijk democratie altijd hoog in het vaandel, rechtsstaat, stabiliteit. Ik heb de man bij LAF award, toch stabiliteit. Vooral missie Jenny Simons. Maar nu dat het er niet meer is, dan is je een probleem. Want a stabiliteit, a koersfluctuatie, a devaluatie, a rommel, a economische ontwrichting, dan zie je dat het gewenst en een eerste vereiste is dat er economische rust en stabiliteit is. Want dat is het zaad van alle kwaad. Dat ligt ten grondslag aan alle perikelen en heer chaos in Akondre, economisch, politiek, bestuurlijk en alasani. En ik kom me vinden in de ideologie van de VHP en natuurlijk ook aan verwijs naar verbroederingspolitiek. En sana mooi wang, het toeval, toen ik in 11, 12 zo me controle actief, politiek actief, me join VHP, dan kregen we ook zeg maar nieuw, sterker leiderschap. Met nieuwe ideeën, nieuwe visie. Dus het viel samen. Ik heb nooit met de andere voorzitters gewerkt. Direct mee begin ook dus dat betekent extra boost, extra energie, extra power geven VHP. Oké, maar tel je wat een vraag, omdat je het aan een keer. Fa asane go, want mensen zijn een sportman. Fa ik go naar een sportja in een keer, vooral de jongeren. Vader mij doe, want je zegt dat je asane go deri economisch, alles wat zijn go achteruit. Vader mij doe ja zo naar een sporttori, fa i chatori. Nou, naar een sporttori, en als het dat we konta pa economisch gedeelte bakken, als het niet goed gaat in een district of in een dorp in Akondre, dan je hebt een negatieve invloed naar alle sectoren, toch zo ook bij de jongeren. Als er nu landelijk, maar ook in Nikeri, want de effecten, de negatieve effecten voor een wanbeleid, voor een regering die is dorpsoverschrijdend, is resortoverschrijdend, is districtsoverschrijdend. Dus de passion, de man moet hustle, er is nu een hustle mentaliteit. Ik zie meer de Sanlek Suribet, maar de kan spelen, de kantoro, die dingen floreren, want er is geen toekomstperspectief, er is geen ontwikkelingsperspectief. Kansarm is het district. En natuurlijk armoede, uitdagingen van alle dag. Dus, per fossi ube op ting voor sport, no de man moet hustle, de mij knap in wang suribetterij voor nakwan lotto of zo. Precies. En een ander zorgwekkend punt is dat je ziet dat de jongeren, en dat naar voedingsbodem toch, armoede en gebrek aan ontwikkelingskansen, gebrek aan ontplooiingskansen, dan vervallen ze in, als u heeft laatst ook gehoord, Nikeri was negatief in het nieuws, dat overschrijdende criminaliteit, drugs en drugsgerelateerd criminaliteit wil de kop opsteken. En dat na voedingsbodem, if inaptra optie, if a landbouwsector crepeer, if werkgelegenheid nog de. Dus ja, om terug te komen op sport, natuurlijk, ja, want de jongeren zei doe moeite. Maar het is eigenlijk niet wat het wezen moet en hoe het zou moeten zijn. Oké. Laatste vraag, Moseli. Wat voor advies geeft de jongeren
Dit mogen stem 2020. Nou, 2020 enige advies. Eigenlijk dus los van het feit dat de ouders moesten takken aan het ding. Ik denk dus dat iedereen door de NDP-regering is misleid vanaf 2010, 2015, Morofara. Dus de jongeren, kijk, jongeren worden nu geassocieerd met toekomst, toch? Ja. Met slim, met ICT-kenner. Dus dan moeten ze ook het verschil nu kennen tussen een corrupte regering en eentje die het land wil redden. En als cement vroeger 17 SID was en nu is het 80, dan moeten we, want jongeren worden geassocieerd met bouwen, opbouwen, toekomst. En als dat is kapotgeslagen door deze regering, dan zijn de power de maar eten. Dus ja, advies dat massaal Orange Movement, Co-Power VHP, om weer banen te scheppen, om weer weet het, vertrouwenswekkend beleid moest de, is dat toch? Dus ja, massaal Orange. Abong, Jord, bedankt. Ik hoop dat de jongeren jouw advies volgen en dat we gaan naar trainen. Zeker, zeker. En nog een fijne tijd. Oké. Zo, als je maluko na sasa ba yo sarana safe sa ko jeja no acte na baka woy of nikeri. Dat wat dan na pedefisi mande dus dis ook toen nog middel van bestaan in Aalees district in Nikeri en jawe shiwa oma e mek muiti e sete fisi fusuka libi wa young oma di ne libe serefi da wo takange misi fafiu ai go you morabu Alasan Bunja fafa seri ai go chinso na fukalaga ide satrawe met chimora maar de trade no no na vaste tijd ai go wel toch wel niet takalaga maar go wel chinso niet helemaal van moet go maar go wel. Maar vijf die event taka economie van kondere boom dat luku you abib ching you make moeite voor seta libi event taki wat change muskong toch wel voeren moet kenki maar akondre aslap akontum si slap abung utaki garantani ja fotil bika seti moro no yeshi taka a prijs serf kring a fisi serf konchi weinig dan de archimanga de lukumang dat de verstaan heeft sa utaki garantani okay thank you so sarana heeft sa de ja ina woya te da we takanga smaja so manga brarot fawaka I go Adjers was maar een joko jas of itakip chisangen. Natuurlijk wordt dat aan missie DC. Ja. Zijn vijf gangen Libi om een serie of zijn waka. Ik raad het op. De chago. Ja. Maar kopie. Ape? Oké. Alles aan go study jaso. Leg me uit. Ik was serie ik go en vijf go naar Nikeri. Dat nu was dat voor jou. Is niet meer zoals toen, hoor meneer. Het is helemaal niet meer zoals toen. Het is heel anders geworden. Zwaar moet ik zeggen. Het lijkt alsof er helemaal geen geld is om te kopen. Kijk nou, in zo'n tijd op de zaterdag zijn er nog zoveel spullen. Gewoonlijk in zo'n tijd zal op. Vooral wanneer de stedelingen komen. Dan is hetzelfde, kijk nou. Dus in principe, je vieren in die zakken als hij go verkeerd in akkommoderen. Maar zij denken, sangatja oplossing. Zij denken. De oplossing is, ik weet niet of die mensen me kwalijk gaat nemen, ik weet het niet hoor. Maar ik zeg het je, een verandering wil ik het hebben als weer toen fronttijd. Maar isabi fronting dat VAP bij de ook toe toch? Maar nu VAP wang sani via pa kondre, hoe redden akondre. Ja, dus wij denken aan dat. Wat zeg je? VAP wat redden akondre. En VAP actie 28 zetel. Wij denken aan dat. Nou, ik hoop het wel hoor. Aha. Als die mensen nog niet, die ogen nog niet open is, dan weet ik het niet. Maar voor mij, het moet. Dus samen mevrouw Denki dat VAP kan redden akondre. Ja, dat hoop ik ook hoor. Ik hoop het. En ik vertrouw op deze mensen. Als wanneer hij gaat zitten, misschien gaat hij de verandering wel kunnen brengen. Oké, dus jouw oproep, zijn uw oproep naar de Nigeriaan bevolking, zou je moeten doen tegen de stem? Ik weet het echt niet hoor, ik weet niet precies. Wat bedoelt u daarmee? Ik bedoel, tijdens mijn stem, nu als een nego, ik zou mevrouw takken, toch? Dat je tijdens mijn, sadis maar moest of dem leesboom, of dem denken voor de stem. Wij denken. Ja. Het moet eerst goed nadenken voordat u stemt.
stem bewust. Dan gaat alles goed worden. Alles is het niet direct, omdat de kas is al leeg. Weet je? De kas is al leeg. Die volk moeten begrijpen. Deze mensen moeten weer beginnen zoals het moet beginnen, zoals toen ter tijd weer. Toen deze mensen hebben de macht overgenomen. De kas was wel leeg en de mensen moeten weer beginnen en de volk moeten begrijpen. Oké, u wordt bedankt. Ja? Graag gedaan. Hoor. Ja, Van Mierman. Volgens mij tapu deel 1. Lek sama sa gambo taki umutan nikeri no da wakan wak tapa programma. Mi mustak anga de senama. Ala senama sai ita istina wan ja po de no na wakan abigi man lek ba sabe wan duja so en unu lek sana sepsa etaki uno trowe do di tapstraat. Want we trowe do di ja de do ta pres van man. Want amang lop toerisme en ulek senama ulop te sang kring en daarom unu e actie de senamang no trowe do dit abstrati wat juna senamang and if you feel that juna senamang and you loop you kondre then e trowe no tin swamp chi prop ni tin swamp batra ik e trowe en if you drink wasani de potini saka of e potin ergens de trowe no bachi en nogmaals no trowe do dit abstrati hoor you kondre kring en minena mazararut do taki grantani te wantra leis baka sarana seipsa etaki tani do de baka en nakatori want no sarana seipsa go tapwa air trator sobuso wakalon de districti etak dentori mek alasma ka abwan satisfactie ka appreciëren en ook toe konanga de oplossingsmodellen sa a orange movement abi en petto utaki grantani. Stand up for your right.